Nou, Thijs, laat jij eens wat horen, jongen. Dit is de midwinterhoorn. Het is een houten instrument en daar wordt dus op geblazen vanaf 30 november tot 6 januari van de eerste advent tot 3 koningen. Het is al 100 jaar oud. Ja. En het werd in de Achterhoek heel veel geblazen en het is, ja, hier in Drenthe is de laatste 30 jaar ook heel opgekomen. Ja, want ze kennen het mogelijk in Friesland nog krijgt jaren, want dan zit je op een grens. Ja, want Thijs die komt uit Friesland en ja, daar hoorden ze dus wel. Dus, ja. En als het mooi vochtig weer is en wat windstil, dan kun je het op 7 kilometer afstand horen. Mijn vader, die staat hier ook. En die zei, wil je eens een keer mee? En toen ging ik mee en toen vond ik het hartstikke leuk. En kunnen jullie voor de mensen thuis even uitleggen hoe het werkt? Want het is niet echt een alledaags instrument. Nou, je doet je lippen op het mondstuk. En dan doe je spanning en dan krijg je hoge tonen, wat minder spanning en dan krijg je wat lagere tonen. Eigenlijk een soort scheetjes wat je laat. Waarom doe je hem dit boeten? Ja, gewoon, dat is mooi om de boze geest te verdrijven en om de geboorte van het kinderke Jezus aan te kondigen. En ook om mensen op afstand die denken, hé, wat is dat? Dan horen ze dat en het is gewoon heel apart geluid. Het is normaal gesproken, dan blaas je alleen de grondtonen, de natuurtonen met de hoorn. Maar wij zijn hier een beetje eigenwijs ontdeukt en wij blazen wat liedjes op. En dat doen we ook om de jeugd erbij te betrekken, want als je alleen de grondtoon doet, dan denkt de jeugd na 3 dagen ook van nou weg met die hoorn. En om ze wat liedjes te leren, wordt juist ook leuk voor de kinderen. En daarom proberen wij wat liedjes te spelen. Maar waarom moet je dan officieel net een veske spelen? Nee, dat mag niet, maar dat doen we stiekem. Maar waarom moet dat net? Nou, dat is omdat het een oud gebruik is, gewoon alleen voor de natuurtonen. Dat is van vroeger uit, dat is de gewoonte en dat mag niet aangetornd worden. Maar wij doen het hier wel. Nou, ik denk net dat je het door de politie oppakt. Nee, op het moment dat hoop ik net, dat hoop ik net. Dus, zal ik even spelen? Oh, even opnieuw. Even.